Zondag werd tijdens halfvasten de Einzelgängeroptocht in Geisteren gehouden. Het was de 5e editie van het evenement dat dit jaar door carnavalsvereniging De Keienschieters in samenwerking met L1 werd georganiseerd. Het idee ligt eigenlijk bij L1, bij Ruud Kleine en Tom Doesburg. En die hebben volgens mij een keer in een kroeg gezeten. Gedacht van, nou we laten we 111 meter afzetten. 111 Einzelgängers en vaatsen bij elkaar trommelen en laten we een leuke uniek feestje bouwen. Een optocht met ludieke woordspelingen en dergelijke. Dat is fantastisch. Het is niet zo schoon hier, hè? Nee, dat kan beter. Bij ons in Lottem heb ik ook heel hard moeten werken, maar hier in Geisteren, ik zorg dat het een mooie, schone optocht wordt. Niet alleen vanuit Lottem, maar uit heel Limburg kwamen de eenlingen naar Geisteren. Ik heb gezien uit Schinnen, Heidense, uit Kessel-Eik, Wansum, Geisteren natuurlijk zelf, Merslo, Venraaien. Dit is in het zuiden begonnen, klimmen. Allerhande plaatjes, je kunt je gek niet bedenken in Limburg. Elk jaar wordt de optocht georganiseerd in een dorp dat niet meer dan 1111 inwoners telt. En dat betekent dat bij de organisatie vele handjes nodig zijn. Natuurlijk, we varen op een heleboel vrijwilligers uit het dorp. We zijn een bestuur van een 7-man bestuur van de carnavalsvereniging. De carnavalsvereniging De Keienschieters en Geisteren die regelen dit. En wij vragen natuurlijk veel vrijwilligers uit het dorp en eventueel andere verenigingen die ons helpen. Voorop Gielen is de Einzelgängertocht een mooie afsluiting van het carnavalseizoen. Eigenlijk zou het een iets soberder feestje moeten zijn vanwege de vaste tijd. Ja, men zoekt toch altijd weer iets om te organiseren en in evenementen bij elkaar te komen. Ik zie het als een goede afsluiter van de carnaval inderdaad. Uiteindelijk verkoos de jury Robert Bux uit Berg en Maas als winnaar. Ja, dames en heren, Limburg heeft een nieuwe bisschop. En de nieuwe bisschop, Harry Sneertsoenborg. En ik ben speciaal naar Geisteren gekomen om u te bedienen. Ik heb sop, ik heb brood, ik heb weg, ik heb eieren, zeg het maar. Zelfs een broodje met Nutella, heb ik ook. Ik kom u bedienen en ik kom u eens heel even bedienen. Volgend jaar zal de optocht door het Zuid-Limburgse klimmen trekken.